In 2023 telt de geschiedenis van Suriname 4 kroonjaren. Het tweede kroonjaar is 160 jaar afschaffing van de slavernij. ATV bracht u deze week een serie waarbij vanuit verschillende invalshoeken dit kroonjaar werd belicht. Vandaag in onze laatste editie belichten wij de Afro-Surinaamse cultuur met als thema nalatenschap. Dit verslag is van Sifra Goudland. De nalatenschap van de Afro-Surinaamse cultuur is een belangrijk aspect bij deze viering van 160 jaar afschaffing van de slavernij. Daarom zijn we in deze editie op zoek gegaan naar markante en bijzondere jonge Surinamers om met hun te praten wat deze nalatenschap voor hen betekent en wat ze allemaal ermee zullen doen. Geschiedenis vond ik altijd interessant om te gaan of informatie te verzamelen van dingen die gebeurd waren in het verleden of gebeurd zijn in het verleden. En ik had een docent, mevrouw Stolk, die het heel interessant presenteerde aan ons. En ze hoefde alleen maar te vertellen, je hoeft niet eens je lessen te leren. En je kon een goed cijfer scoren. Dat interesseerde me echt om nog meer te leren over wat onze geschiedenis is. Als ze zijn Surinamers, waarom doen we bepaalde dingen en van waar komen we zo'n beetje. Dus vandaar is de interesse opgewekt. Ik ben natuurlijk ook gemotiveerd door Erwin Goedhart, mevrouw Brieveld en mevrouw Hienaar. Ik ga vaak bij ze op bezoek. Ik heb een samenwerking met ze af en toe, dus ik ben ook door hun gemotiveerd. Maar daarnaast is mijn oma modist geweest. Ze maakte van lingerie tot huwelijkskleding. Dus ik ben sowieso door haar gemotiveerd ook. En ik heb haar voetsporen gevolgd. Mijn neef, Devlin Glunder, hij heeft me gevraagd van, hey, laten we een kwabangi maken. Dus die dag vroeg ik hem, wat is een kwabangi? En liep hij al weg van, ja, nee, laat het. Toen vroeg ik hem, nee, even, wat is een kwabangi? En heeft hij, hebben we ons 3 stokken genomen, 3 planken, met een grote vierkante plank erom. En daar luisterden we naar de oude albums, de authentieke muziek, liederen. Akrima, Akrima, Afri Yangasa, Afri Mayando. En toen ben ik me gaan specialiseren in Okobuadani. Maar wat willen jongeren met hun talenten bereiken en zullen zij, net als hun ouderen, ook aan overdracht doen? Wat ik hiermee zou willen bereiken is sowieso kennisoverdracht. Want ik ben ook steeds weer bezig om dat wat ik heb kunnen inwinnen aan informatie te verdelen met vooral die jongere groep. Want je merkt dat er, als we het hebben over die Afro-Surinaamse jongeren, dat er toch wel een sprake is van een identiteitscrisis. Ze weten niet precies wie ze zijn, van waar ze komen en waar ze eigenlijk naartoe zouden willen gaan. Ik wil het natuurlijk heel ver schoppen met het Koto gebeuren. Ik heb natuurlijk ook een beetje gemoderniseerd. Qua koto gebeuren, mijn koto's maak ik een beetje anders. En natuurlijk mijn oude stijl blijf ik behouden. Mijn oude stijl blijf ik behouden, daarom heb ik een pop aangekleed in mijn oude kledingsdraag. Apinti is mijn lief en mijn lieve is Apinti. Ik zie meneer Wolf als mijn voorbeeldfiguur. Niet dat ik het als een fassie bedoel, maar ik zeg het gewoon openlijk. En ik zou net eens zijn, ik wil in zijn sporen lopen, dus precies hoe hij het zo geweldig doet, dat is mijn doel ook. Maar wel natuurlijk iets geweldiger. Ieders talent is anders en wordt ook anders naar gekeken door zij die dat nog niet zelf kunnen doen of bewerkstelligen. Wat vinden deze jongeren het moois waarin zij zich hebben verdiept? Een van de mooie dingen vind ik cultuuroverdracht. Er wordt gezegd dat er nauwelijks sprake is geweest van cultuuroverdracht, maar dat klopt niet. Want we hebben heel veel meegekregen qua muziek, qua klederdrachten, qua religie, qua kleding. En ook dat stukje van waar onze voorouders plantages hebben opgekocht of delen daarvan hebben opgekocht. Om dat steeds weer over te dragen naar de volgende generatie. Dat zijn deels de mooie dingen van geschiedenis studeren. En ik heb ook gezien dat er nu heel veel jongeren zijn die gemotiveerd zijn aan de hand hoe ik mijn koto's maak. Omdat ik het een beetje modern maak. Natuurlijk, als u me vraagt om een fosteen koto te maken, geloof me, ik ga het voor u maken.
Maar ik ga mee met de jongeren. Alleen om ze ook erbij te krijgen dat ze van koto's houden. Want het is iets van ons. Dus het mag niet verloren gaan. Dus natuurlijk is het voor mij hartverwarmend. Als je denkt dat je alles weet en die drum je nog steeds bewijst van je weet niet alles, dit is er nog, dit is er nog. Dat vind ik het mooist. Ritmisch vind ik het al normaal. Alles klinkt leuk in mijn oren. Maar dat speciaal vind ik het mooiste. Want nu kan ik iets spelen en ik ben een beginneling. Maar sommige mensen gaan denken van, wat speelt die jongen hier? Begrijpt u? Dus daarom heeft de man me ook een takkie geleerd. Sayan sabi gandifi. Wat je niet weet is groter dan je. Dus je moet rustig blijven. Bij de viering van 160 jaar afschaffing van de slavernij zijn de jongeren het stellig met elkaar eens dat informatie en kennis niet vanzelfsprekend is. Zij hopen dat Afro-Surinaamse jongeren elkaar zullen opbouwen in plaats van af te breken en een eenheid zullen vormen.